Wat docht sans zinleers verlies? Maar een gezin, een familie, de vrienden, omstanders, een veroorzaker. Kunnen alle wonden hielen? Hoe groot is je gezin? Ons gezin bestaat uit Sam ben officieel en Roelof en ik. Dus je bent maar een jonge man in huis. Ja. En is het Jilde daarbij? Daar zit Jilde nog bij, ja. Het Jilde bloedonderdeel van ons gezin. Zo viel dat. Ja. Ik vind het wel eens een moeilijke vraag. Want mensen stellen me die vraag wel vaker. Hoeveel ben je? En dan zeg ik toch altijd, Sam ben. Waarvan Ian, overleden is. Het is nou een Ierlien dat Jilde verstoord is. Ja. Mist daar een soort. Je denkt elke dag aan haar. Je bent elke dag met haar bezig. En soms zeg ik wel eens toch, wat is missen? Dat ik op vakantie ben, dan heb ik nou net zoiets van, ik mis thuis. Maar dit is wel een heel oorgevoel, omdat je er heel veel mee bezig bent. En continu heb je de naam Jildo in je hollen en je gaat voor je. Dus ik denk dat dat wel een heel stukje missen is. Maar de vraag wat is missen, is soms zeker heel moeilijk. Wanneer mist het meest? Nou, op momentjes thuis dat we dan misschien al achter huis aan het zwemmen binnen. Maar op momenten dat je maar je gezin iets hebben, dat er een jitje is, of dat je misschien al iets ondernemen of op vakantie. Dan zijn dat de momenten, ja, die ze bij moeten wezen. En dat is er net. Het is woensdag, 13 april 2016. De 14-jarige Jilda Lageweg uit Oude Haske is bij haar vriend in Jensum. Aan het begin van de jong rennen ze een groepje jongeren in het lief. Een van die jongens had krekt zijn rijbewijs en ze besluiten om met z'n allen naar Grauw te rijden. Jilda stapt in en neemt plak op het midden van de achterbank, waar het geen gordel zit. Op de weeromreis gaat het mis. De 18-jarige bestuurder verliest op de bochtige dik met haast 100 km per uur de macht door het stuur en klapt frontaal op een been. Jilda wil terug de klap uit de auto slingeren. De oren traaien inzittenden rijdt ze zwier verwoenen, alleen dat de bestuurder kan op eigen kracht uit de auto komen. Maar Jilda had geen enkele kans maken. Ik werk normaal gesproken altijd alleenig. Om 8 uur hebben we altijd een cliënt samen. Dus daar wie ik toevallig met die collega dus. En ik sta aan het bed en mijn telefoon gaat weer en het is Roelof. En hij zei, Jilde had een ongeluk gehad. In eerste instantie ben ik dan net direct helemaal in paniek. Ik denk, zet een voetstikken of iets dergelijks. Dus toen leidde ik weer del, dus ik ging verder. En toen belde hij me eigenlijk heel snel weer op van...
denk dat dat ze net meer leeft. Nou, dan zak het de wereld onder je voeten bij. Dus hij zet hem dus komen, het is net goed. Nou ja, toen ben ik helemaal in paniek geraakt en gelukkig wie mijn collega erbij. En nou ja, we hebben die cliënt even de tekkers hoe die lag al in bed. En mijn collega zei, ik breng Jolanda eerst vet en ik kom zo weer bij je weer om. Nou, dat weer goed. En die heeft me in een huis gebracht. En toen heb ik onderwijs Jelly bellen. Het eerste wat ik dacht, ik moet Jelly bellen. Toen zei ze Jildo is daar en dat schreeuwde ze heel hard. En op dat moment weet je net hoe je moet reageren. Ik ben naar binnen gedraafd en ze zei dat ik daarin ook kon zakken ben, maar zelf kan ik me dat net heel goed herinneren. Ja. Dus kwam zusje het gelijk zijn, ik breng die naar die orde staan. Dat woest ik graag. Ja, en mem vreeg om of ik wil komen. Dan heb ik mijn vriend opbellen. In onderwijs heb ik Roelof nog bellen van wie stond wat er aan de hand is. Want ik wist wel dat hij er inmiddels wie. En hij zei, ja, ik denk wel dat het haar is. Maar eigenlijk, diep in je hart, weet je dan, het is zo. Dat heb ik gelijk in de gaten. En hoe in die eerste dagen? Ja, onbegrijpelijk. Fijn dat ze weer thuis weer. Dat we, ja, dat heb ik direct zijn. Toen we jongens thuis kwamen van alles. Van ze met thuis komen. En daar wien we direct al in mijn ears. En ja, we hebben een hele fijne week gehad. Een hele dramatische week, een hele verdrietige week, maar ik een hele fijne week. Heel erg maalk waren, heel erg volle praten. Ik koe uit bed, wij naar haar daar rennen. Ik heel vaak alleen nog bij haar zitten. En ja, gewoon nog krekkert ze er weer. Is het belangrijk voor die? Ja. Ja. Ze is kwam te overlijden en ik heb 's nachts nog contact gehad, want ze moest nog scout worden, waaraan ze overleden is. En toen hebben ze haar meenam naar Drachten, het ziekenhuis. En toen heb ik maar hun bellen van, ik wil haar zelf aflezen. Ik wil alles zelf doen. Dus het enige wat ze dienen is dat ze haar douchen. Want nou, dat moest gewoon. En toen ben wij 's morgens daarheen gegaan en heb ik haar samen met de vrouw van mijn ex-man. We hebben mij fjouweren die, maar daar heb ik samen hebben wij haar aankleid. En toen is ze medisch thuis kwam. Jildau wende bij haar mem en Roelof, haar stiefheid, in Oude Haske. Een grote huishouding bij band van beide kanten plus aanhang. En wat voor impact heeft het versterren van Jildo op je gezin? Een drama. Allebei ben nog in de leeftijd van, behalve Jelly dan, nog net volwassen. Dus al je afpuber of, nou ja. Dus ja, dat is gewoon voor heel veel van onze band nog net het plotselingen net te begrijpen. Dat kunnen wij als ouders of als volwassenen al net begrijpen. Dus de band al helemaal net. Ben je ben verloren? Ja. Ja. Banger. Ze denken meer na het onbezorgd is voor het. Ze hebben echt iets traumatisch meemaken. Wat wij ze heel graag voor besparen willen. Maar dat is, ja, dat het net kent. Ben je zelf als persoonlijk verloren? Ja, dat denk ik wel. Ik weet het wel zeker. Je bent misschien ik wel qua karakter wat anders, maar ik ben volle Fiat-achtiger. Ik ben net meer zo attent als ik wie. Ik ben misschien nog heel erg met jezelf soms bezig. Om voor jezelf alles op een rietje te hebben. En dat heb ik dan net altijd. De jonge bestuurder rent op dit stuit nog een hege beroep. Maar begin dit jaar waard hij in eerste instantie veroordelen tot een werkstraf van 240 uren en een voorwaardelijke gevangenisstraf van een jaar. Daarnaast mag hij 3 jaar net rieden en maakt hij een cognitieve vaardigheidstraining doen. Nou is Jildo
Verstoorn toch roekeloos rijgedrag van een oor. Ja. Hoe is dat voor jou? Ja, dat vind ik heel moeilijk. Maar ik denk, ik zei van, ik ben jong geweest. Ik natuurlijk wel iets dien dat je denkt van, dat is ik krijg goeie gong. Of dat onze band dingen toch. Ik ben in een leeftijd die krijg autorijden. Dat ik denk van ja. Maar ik neem hem het ongeluk wel kwalijk, maar ik ben net echt boos op hem, want hij had het net met opzet niet in. Ik vind het alleen nog heel moeilijk hoe het ermee omgang wordt. Dat is iets waar ik me net in vinden kan. Wat zou je graag willen? Openheid, eerlijkheid. Tot elkaar komen. En het verdriet van elkaar geen begrijpen. Want dat vind ik gewoon. Ik denk net dat wij elkaar op dit moment begrijpen. Maar je denkt dat hij een soort verdriet heeft. Dat hoop ik. Ik denk altijd maar weer het beste. Maar ik weet het net. Het gedrag is er net naar. En dat tot zeer? Ja, dat is heel zeer. Ja. Wat zou in die negen een passende straf wezen? Ik weet niet of daar een straf voor is. Ik denk dat hij al levenslang heeft. Maar ik denk dat het voor mijn ouders wel heel mooi zou zijn dat hij zijn verantwoordelijkheden nam en misschien wel zijn excuses zou aanbieden. Zodat het voor hun ik uitsluiten kan worden. Want uiteindelijk komt het elkaar waarschijnlijk toch een keer zien. Ik denk dat dat wel heel mooi zou wezen. En de straf, ja, wat voor straf moet je hiervoor bedenken? Ik denk dat het al een straf is dat dit je hoe kalm is. In hoeverre had de rechtszaak het Oranje eer een rol spelen in je gezin? Net. Nee, ik ben er heel weinig mee bezig. Want er gaat een hele protte negatieve energie naar daar. En dat wil ik daar net instekken. Want wij zijn natuurlijk net de enige die iets hoe komt. Dus je volgt ik wel eens bepaalde zaken. En als ik dan ouders zag die dan heel erg verbitterd binnen en heel erg boos binnen. En dat vind ik, die energie wil ik daar net in kwijt. Mijn energie moet ik kwijt in om mezelf staande te houden, om mijn gezin op een rit te houden en om onze relatie goed te houden. Want dat is mijn toekomst. En slaagt het dat goed? Ja. Nota? Ja. Met vallen en opstaan natuurlijk. Maar toch, ik werd iepen. En we doen het al je verschillend. Roelof is oors. Ik ben oors. Maar toch kunnen we elkaar wel respecteren in hoe we binnen. En dat is denk ik onze kracht. Is dat grutskop? Ja. Ik ben sowieso heel grutsk op uw gezin. Ja. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.